trotserend. Er was hagel voorspeld, maar die is er dus niet. Die is vanochtend gevallen en nu schijnt de zon zoals het hoort. Omdat tante zus dat van boven geregeld heeft, daar gaan we allemaal vanuit. We zijn ontzettend dankbaar dat de burgemeester dadelijk deze mooie steen wil onthullen. Samen met Levi. En ik mag het niet zeggen, maar ik doe het lekker toch. Hij heeft door een gigantische gift deze hele happening mogelijk gemaakt. Ja. En ik ben heel blij dat onze burgemeester hier is. Zij weet dat niet alles in Amsterdam gebeurt, maar dat er ook mooie dingen in Den Haag gebeuren. En dat deze bijzondere vrouw een Haagse verzetsheldin is. Dank u. Als we even bij de tafel staan, dan kom ik mee. Goedemiddag allemaal, wat fijn dat jullie er allemaal zijn. Wie goed kijkt, kan het zien. De sporen van de Tweede Wereldoorlog in onze stad. Ook na bijna 75 jaar. Als je tenminste op de hoogte bent van de geschiedenis en als je de verhalen kent. Bijvoorbeeld het verhaal van Rue Paré. De Haagse kunstenares die zich tijdens de oorlogsjaren ontpopte als een verzetsheldin. En 52 Joodse kinderen het leven. Rue Paré, een baken van menselijkheid. In een tijd waarin onmenselijkheid leek te zegevieren. Een toonbeeld van moed, waar vele anderen niet in actie durfden te komen. En ik hoef u, die door Rue Paré gered bent, niet te vertellen wat zij heeft betekend. Maar de huidige en komende generaties moeten dat wel weten. We moeten haar nagedachtenis in ere houden. En daarom is het zo mooi dat wij vandaag deze gedenksteen kunnen onthullen. Er is heel veel geschreven over mannen in het verzet. Over spectaculaire gewapende acties. En Rue Paré, die hanteerde geen wapens. Zij redde met ongelooflijke koelbloedigheid en moed 52 mensenlevens. Er stond en bestonden hele hoge straffen op het helpen van Joden. Chris Lebouw bijvoorbeeld, de kunstenaar die Rue Paré hielp door de J's uit de persoonsbewijzen te halen, stierf in een concentratiekamp. Dat Rue Paré niet verraden is en de oorlog overleefde, is dus helemaal niet zo vanzelfsprekend. Den Haag kende voor de oorlog de op één na grootste Joodse gemeenschap van Nederland. Ruim 12.000 Joodse Hagenaars overleefden de Tweede Wereldoorlog niet. De moord op onze Joodse burgers is en blijft de grootste ramp die onze stad heeft meegemaakt. Het verhaal van Rue Paré herinnert ons aan die afschuwelijke tijd. Maar herinnert ons er ook aan dat er mensen waren die opkwamen voor hun medemens. En dat mag misschien een geruststellende gedachte lijken. Maar laat het vooral een aansporing zijn. Voor ons de komende generaties. Een aansporing om medemenselijkheid nooit uit het oog te verliezen. Om mensen in nood de helpende hand te bieden. Mensen zoals Rue Paré, die ons tot voorbeeld strekt. Dank u wel. Dank u wel. De steen is helemaal
zoals al die andere gedenkstenen die in Den Haag in het centrum liggen. En Corien Glaudemans is hier ook. Onze stadsarchivaris heeft mij beloofd dat zodra er een nieuwe versie van het boek Wandelingen in Den Haag is, dit pand bij die wandelingen wordt opgenomen. Klopt dat? Goed, dat is een belofte. En dat... Ja toch, hè? Goed, dat is belofte 1. U ziet hier dat wij hier staan met de kinderen die er nog zijn. Ja, elke keer op 5 mei met mijn man en de kinderen toen ze klein waren. Elk jaar. Ja. We hebben allemaal, wij kinderen, Levi, Annelies, mijn broertje Paul, Ellen. En jij Ellen, en twee andere konden niet, Rachel, die ook nog in leven is, is in Barneveld, want die spreekt schoolkinderen toe, dat is ook zo ontzettend nuttig. Wie Wim Willems gevonden heeft, is hier. Wim Willems staat daar. Onze Haagse stadsschrijver. Okay.